Ja, het is maar net waar je van houdt natuurlijk. Opko. Geen show. En zij voeren dat echt tot in het extreme door. Ja, toch wel mooi wat ze er allemaal uit weten te peuteren. Ja, dan gaat hij. Oh nee. Hij gaat gewoon op de stuit rijden. Normaal is het natuurlijk je wielspin, maar als je dan wielspin af een heel klein beetje vindt, dan gaat ze gaan stuiteren. Nou, dan kom je er als een bakprobleem op. Nee, ik denk niet dat het met de bak te maken heeft. In dit geval, dan ben ik niet zo heel technisch aangelegd, maar... Ik kan het er achterin rijden, makkelijk. Ja? Ik kan hem toch ook achteruit rijden. We gaan het zo zien als hij wegrijdt. Hij gaat nog wel rustig door. Jongens, zitten jullie daar een beetje warm? Mooi zo. Nou, volgens mij blijft het de hele dag zo. Ze zitten natuurlijk te wachten op de supertijden die we gewend zijn. Ja, wat voor tijden zit jij aan te denken, Rick? Nou, ik wil toch wel eens een lage 7 zien. Dat gaat een lage 7 wil je zien. Maar dan moet nog wel 10 ervan afgesnoept worden.